Ja, Bradanga Sajau de Baka Kulturu TV, speciaal voor jou op locatie. En natuurlijk de Kulturu dan pressie. Dan spreken we ook graag met onze Surinamers vooral, maar ook mensen die wat te doen hebben of wat uit te zeggen hebben. En vandaag zijn we bij MNR Zonnepanelen en Installatie. Ja, het is belangrijk dat we weten waarom het zo belangrijk is dat we zonnepanelen vandaag aan de dag op een dak moeten hebben. Wil je geld besparen? En ik kan je zeggen, ik ken deze meneer en die is van Marokko. Dus luister naar zijn verhaal. Het is echt belangrijk, vandaar dat ik hier zit in persoon hemzelf. Ja, dag Mitchell, Faigo. Amigo. Het gaat. Ja, het gaat, ja. Ja, goed. Mensen, we zijn hier bij hem, want hij wil wat vertellen. Hij heeft een bedrijf. En leer hem goed kennen, want het is een meneer die dit moet je weten. Vertel, wie ben je? Nou, ik ben Michel Kalicharan. Zoals je al bekend is gemaakt wie ik ben. Ik heb een bedrijf hier in Zoetermeer en bestaat 10 jaar in Zoetermeer. Doet eigenlijk in het begin alleen maar zonnepanelen en we installeren dat ook. En we hebben goede tijden gehad waar eigenlijk de zonnepanelen een grote hype was. Iedereen die moest en wou zonnepanelen hebben. De energieprijs ging omhoog, de gasprijs ging ook omhoog. In ieder geval is iedereen wou graag zonnepanelen. Nou, we hebben een nieuwe regering gekregen, alles is in elkaar gestort, natuurlijk de zonnepanelen ook. En de vraag die nog steeds rijst eigenlijk bij mensen, moet ik zonnepanelen hebben? En zijn de zonnepanelen nog steeds rendabel? Mijn antwoord erop is ja. Dan zou je zeggen, ja, dat is de ondernemer die daar zit, die zegt ja, hij wil verkopen, hij zegt ja. Nee, maar als je maandlast naar beneden wil halen, moet je eigenlijk iets doen aan je energie. De energieprijs die neemt toe. Het begint met centjes. En centjes omhoog gaan in ieder geval is daarvoor, ga je in ieder geval meer betalen. Hetzelfde geldt voor je gas. Want we zijn eigenlijk allemaal stil om te zeggen, ja, de gasprijs, alles bij elkaar. Maar ik zou zeggen, joh, neem zonnepanelen. Zorg ervoor dat je heel veel dingen met elektra gaat verwarmen. Koken, alles bij elkaar. Waardoor je gasprijs, je elektraprijs naar beneden gaat. Of stabiliseert met een vast bedrag van €100 per maand, of je dat betaalt, of je betaalt €300 per maand, is wel €200 meer. Dus vandaar dat ik zeg, voor zonnepanelen is nog steeds rendabel. Maar tegenwoordig gaat het in combinatie met een thuisbatterij. En een thuisbatterij is eigenlijk hetzelfde wat men deed vroeger en nog steeds doet, is met salderingsregeling. De energiemaatschappij die saldeerde voor jou eigenlijk wat je te veel opgewekt had met zonnepanelen, gingen zij eind van het jaar met jou verrekenen. Nu doen ze dat niet vanaf 1 januari 2021, dat wordt afgeschaft. Dus zou ik zeggen eigenlijk is, neem een kleine thuisbatterij, zorg ervoor dat je wat je overdag opwekt met die zonnepanelen, opslaat in je batterij en 's avonds dat weer gaat gebruiken en 's nachts. Maar dat is eigenlijk hetzelfde methode, dat salderingsregeling. Daarvoor hoef je natuurlijk niet de belasting te betalen die je nu al betaalt voor te veel elektra. Je hoeft ook niet daarvoor eigenlijk de terugleveringskosten te betalen, komt ook te vervallen. Dus uiteindelijk combinatie zonnepanelen, thuisbatterij, zouden we eigenlijk adviseren om te doen. Oké, dan heb ik een vraag even, want op een gegeven moment wou iedereen zonnepanelen. Ja. Zonnepanelen was in. Ja. En op een gegeven moment zeiden ze weer van, wacht even, als je te veel stroom hebt, dan ga je terugleveren. Ja. Waardoor je dan moet gaan betalen. Ja, nu moet je gaan betalen. Oké, maar dat willen we niet hebben. We willen niet betalen, we willen geld hebben. Iedereen wil geld hebben, toch? Nee, daarom zei ik, dan moet je eigenlijk gaan naar een zonnepanelen, combinatie met een batterij en een dynamisch contract. En een dynamisch contract betekent nu, elk kwartier wordt elektraprijs bepaald van de beurs. Ja. Waardoor als het nou veel wind waait, gaan de windmolens in Nederland draaien, stevig. De elektraprijs die gaat daardoor naar beneden. En als je naar beneden gaat, betekent dat je negatief hebt. Dus je gaat geld krijgen om stroom te laden in je batterij. Dus dat is eigenlijk iets. Maar daar bestaat eigenlijk nu een bedrijven, elektrabedrijven, kleine bedrijfjes. En die zorgen ervoor dat je met een dynamisch contract, eigenlijk met een EMS-systeem, met een energy management systeem die je in je batterij krijgt, daarmee eigenlijk bepalend is, ik koop nu in, ik ga nu verkopen. En met die constructie ga je thuisbatterij, combinatie met zonnepanelen, wel eens eerder terugverdienen, want je krijgt geld ervoor. Ja. En mensen willen geld hebben ervoor. Tuurlijk, ja. Want ik heb geïnvesteerd, ik wil mijn investering snel terugverdienen. Kijk, de tijdperk is voorbij dat je snel je investering eruit verdient. Want voorheen was het in 2 jaar, 3 jaar heb je je investering eruit. Nu niet.
Nu denk je over 5, 6 jaar dat je investering draait. Maar een levensduur van een zonnepaneel is 25 jaar. Oké. Van een thuisaccu, een thuisbatterij, praten we over 15 tussen 10 en de 15 jaar. Dus na 5 jaar zeg maar heb je winst. Heb je winst. Dus je gaat wel daarin, maar het hangt af van je energiecontract. Het hangt af natuurlijk hoe je ermee omgaat. Dus er zijn bepaalde factoren die meespelen. Dus ik zou zeggen van joh, laat hem goed adviseren. Wij zijn een van de bedrijven die kunnen adviseren, die kunnen vertellen wat je moet doen. En waardoor je eigenlijk je investering op een goede manier terug kan verdienen. Oké, maar nu, de mensen hebben nu zeg maar, iemand die nu geen zonnepanelen heeft, hè, die heeft stroom zeg maar. Ja. Hoe gaat het dan? Zonnepanelen op het dak, word je losgekoppeld? Of Nee. Je blijft de energiemaatschappij als backup gebruiken voor jezelf. En in combinatie daarmee, als je nou zonnepanelen hebt, kan je natuurlijk ook een warmtepomp nemen. En een warmtepomp zorgt ervoor dat je 70% van je gasprijs naar beneden kan halen, minimaal. Dus eigenlijk moeten mensen nu nadenken, hey, wacht even, als je een beetje spaargeld hebt en je wil natuurlijk investeren, om straks als je naarmate leeftijd wat ouder wordt, eigenlijk denk je bij jezelf, ja, ik heb geïnvesteerd in de goede tijd, maar ik ga binnenkort met pensioen of ik ga wat anders doen of wat dan ook. Je inkomen wordt minder. Ja. Dus ga daarmee nadenken met z'n allen om te zeggen, als mijn inkomen minder wordt, dan is mijn maandlast een steady bedrag, waar ik misschien voor €200 of €150 per maand, in plaats van dat gaat fluctueren op en neer. Want sommige mensen, elk jaar verandert het zeg maar. Ja. De ene maand is het gigantisch hoog, want als er een probleem is op aarde, of waar in Rusland of wat ook, dan krijg je een rekening van gigantisch hoog. Dat is het. Dus dat willen we niet meer hebben, dus we willen zonnepanelen hebben. Je kan zelf de management bij jezelf houden. Ja, want in principe, kijk, gas, licht, water, die zijn de eerste levensbehoefte van de mens. Want als we dat niet hebben, kunnen we ook niet verder. Ga maar kijken, als de gasprijs omhoog gaat, gaat je boodschap ook omhoog. Ja, dat is waar. Dus al met al zou ik zeggen van, hou rekening mee met z'n allen. Het is nu de tijd voor zonnepanelen heeft te maken dat ik nu zeg, omdat de panelenprijs nu naar beneden is. Het is gunstig om te kopen nu kost een paneel vrij goedkoop. De arbeid is er wel, maar gemiddeld wat je 2, 3 jaar geleden voor 10 panelen €7.000 betaalde, betaal je nu misschien $4.000. Dat scheelt bijna de helft van de prijs. Dus ik zou zeggen, de mensen, vooral onze Surinamers bewoners die in Nederland wonen, die weten, die willen graag naar Suriname op vakantie. Die kan daarmee sparen met het geld dat overblijft om met ticket te kopen. Ja. Dus het is een kleine investering wat je nu doet, maar je wint het terug door minder te gaan betalen aan energiekosten. Ja, right. Maar er bestaat ook een warmtefonds. Dat is een bankachtige ding die geroepen is in het leven, waar mensen die een inkomen heeft minder dan €60.000 per jaar tegen 0% kan lenen voor je verduurzamingsmaatregelen. En als je meer dan 60.000 hebt, is het prijs volgens mij 1% wat je kan lenen. Maar dat staat op warmtefonds aangegeven. Je kan de lening aanvragen, heb je een baan, vraag je het aan. Dat betekent dat je niet out of the pocket alles moet betalen. Oké, maar stel ik zit te kijken nu als kijker van Kulturu TV. Ik denk, wauw, dat is interessant. Ik zou het willen hebben. Hè? Ik denk aan mijn portemonnee. Ja. Wat kost zoiets eigenlijk ongeveer als ik zoiets voor een normaal huishouden? Want het is interessant, maar de centen zijn ook interessant. Tuurlijk. Maar kijk, we hebben op dit moment een aanbieding lopen. Dat hebben we ook. Die zullen we bij Kulturu TV in ieder geval op de site laten zetten. Hebben we op dit moment een aanbieding lopen. Eigenlijk is dat als je een thuisbatterij van 3,8 kilowatt koopt in combinatie met een omvormer, krijg je 4 zonnepanelen gratis daarbij. En als je zegt, ik wil 4 erbij hebben, dan betaal je ervoor. Dan ben je voor dat pakketje van 4 zonnepanelen gratis, een omvormer, een thuisbatterij, zit je op €4250. Dus gemiddeld zit je op dit moment op een zonnepaneel met omvormer zonder batterij, want die batterij is afhankelijk hoe groot je dat nodig hebt en wat je daarmee gaat doen. Dan zit je eigenlijk met een zonnepaneel rond de €350, zit je eigenlijk een zonnepaneel geïnstalleerd op je dak en al. Dus jullie plaatsen alles, jullie doen compleet. alles. Wij doen van A tot Z. Ja, dus en wij willen ook voor jullie de verantwoording ook hebben. Want in principe is als wij bij jullie iets plaatsen, moet je eigenlijk 1 telefoonnummer bellen en die nummer is gewoon van MNR, zonnepanelen en in de installatietak. En die kan ontzorgen, want het is niet, hey wacht even, ik heb het
gekocht bij MNR en ik heb Piet gestuurd om te installeren. En als er een probleem is, gaan we aan elkaar wijzen. Nee. En dat willen wij niet. Wij doen gewoon Alles. all in. Dus na een jaar, als er iets is, kunnen we jou bellen. Bellen en wij gaan. Oké, geweldig. Dat is wel goed. Ja. Want we weten nooit hoe iets is over een jaar. Dat weten we niet. Dat weten we niet. Nee. Dus daarom is het goed dat we een telefoonnummer hebben. Ja. Is er iets, dan kunnen we bellen. Ja. Dat is heel Dat hebben we al. Dus in principe een telefoonnummer. We hebben e-mail tegenwoordig. Is alles natuurlijk via de web. Je kan alles doen ermee en je kan ons bereiken daarmee. En dus elke avond, bijvoorbeeld, meestal zijn we s'avonds thuis, dus dan gaan we stroom gebruiken. Dus s'avonds is de batterij vol. Overdag als die opgeladen is, maar ook, kijk wat er gebeurt is natuurlijk overdag heb je natuurlijk ook dat de energieprijzen lager zijn. Door het energiemanagementsysteem die in het batterij zit, die zorgen ervoor natuurlijk dat je goedkoop energie inkoopt overdag. En s'avonds die dure energie, Ja. natuurlijk eigenlijk, want iedereen komt na 5 uur thuis. Klopt, want s'avonds ga je televisie kijken, je gaat Je gaat koken, je gaat van alles doen, je gaat je laptop aanzetten, whatever. Dat is eigenlijk een tijdbestek tussen de pak een beetje vanaf 4 uur tot 9 uur is de piek. Oké, dus s'avonds is het dan eigenlijk gratis stroom. Als je die thuisbatterij neemt in combinatie met je zonnepanelen, Ja. dan heb je gratis stroom. En je hoeft niets terug te leveren aan Nee, iemand. en Want, dat is het en dat gaat je geen geld kosten. klopt, want daar gaat het om. Ja. Want iedereen wil zonnepanelen, maar het schrikt af als je terug moet leveren. En dan komt er een rekening van, omdat je terug hebt geleverd, dat willen we niet Ja, hebben. Nee, maar dat is eigenlijk de issue dat er nu, toevallig las ik vandaag een artikel. De batterij is op dit moment niet duur, want iedereen kijkt naar de prijs, het is duur. Maar je moet kijken van, joh, wat verdien ik erop? Hè? Wat is mijn levensduur daarmee? En we krijgen volgend jaar, ik denk straks na de verkiezing, maar volgend jaar ook, want de saldering komt eraan, hè? 1 januari 2027. Is het voorbij. Dat moet mensen in zijn hoofd. En dus je moet nu al proberen om met z'n allen mee te gaan kijken. Want de zonnepanelenprijzen, ik ben ervan overtuigd, gaat die omhoog. Omdat mensen straks willen, ik wil een thuisbatterij, ik moet zonnepanelen Dat is hebben. omhoog. En ik moet de warmtepomp ook hebben, want mensen willen natuurlijk niet meer gaan betalen. Dus nu is de tijd. Nu is het tijd, dus nu, en volgens mij is het nu gewoon dat je ermee mee moet gaan. En schrik niet als je zegt, joh, op dit moment heb ik 8 paneeltjes nodig. Doe met die 8 paneeltjes en ga later kijken wat heb ik nodig. Dat geldt met de batterij ook. Begin niet met een grote pakketbatterij. Begin met een 5 kilowatt of een 10 kilowatt. En kijk maar wat het gedurende de afgelopen maanden gaat doen. Maar heb ik ook een vraag. Hè? Stel mensen hebben al zonnepanelen op het dak. Ja. Die leveren niet terug. Wat zouden ze kunnen doen? Kunnen ze ook zeggen, ik wil niet meer terug, ik ga jou bellen. Kan dat ook? Dat kan. Dan komen wij adviseren. Dan zorgen we ervoor dat je een batterij krijgt. Die batterij gekoppeld wordt. Ja. En tegenwoordig zijn er zodanig dat de batterij gecombineerd wordt met een omvormer. Dus jouw omvormer, alles blijft intact wat je hebt. Het wordt natuurlijk aan de buitenkant in ieder geval op de AC-gedeelte, het stroomgedeelte, wordt de accu's geplaatst. Met een eigen omvormer. Oké, dit is geweldig nieuws eigenlijk. Hè? Want veel mensen, ik weet het, veel mensen zeiden, jong, ik heb zo'n investering vroeger gedaan, zonnepanelen. En eigenlijk is het niet meer rendabel, want ik moet terugbetalen, dit en dat. Maar dit is dan gunstig, dit is dan iets moois om te zeggen, nou, ik neem hem, dus ik laat dit plaatsen. En hoe kunnen mensen dus jullie bereiken? Want dat is ook heel belangrijk, het telefoonnummer van jullie. Ja, we hebben een telefoonnummer. We hebben een vaste nummer, maar wij geven vaker ons mobielnummer. Omdat die mobielnummer eigenlijk is, je bent van kantoor weg, is er geen bemanning op kantoor. Misschien wel, misschien niet. Maar op een mobielnummer weten we altijd, we hebben een misscall gehad van Jan, Piet, Klaas, die kunnen we meteen opnemen. Dus we hebben een mobielnummer, Dus we hebben een website. Dat mensen jullie ook kunnen bereiken als er een storing is wat dan ook, ja. Ja, toch? In de weekenden ook. Mensen kunnen ook bellen in de weekenden. Ik heb dat voor probleem. Dan kunnen we telefonisch ook uitleggen. Kijken we naar de urgentie van het verhaal. Dan kunnen we het een overleg met elkaar ook. Dan kunnen we je morgen op maandagochtend bellen. Ja. Weet je, soms zijn er geen urgentie. Mensen zeggen, joh, ik heb vandaag geen opbrengst. Want vroeger was het duur, hè, was een investering. Ja. Maar tegenwoordig is het niet meer. Zoals ik nu hoor dat het nu gunstig is. Omdat de paneelprijs naar beneden gedaald is. Dus nu is de tijd dat je moet toeslaan, want je weet nooit hoe het gaat komen straks als iedereen weer batterij gaat kopen. Dat is over een jaar of weet ik veel, dat het gigantisch kan gaan stijgen. Nou, het gaat ook. Ik verwacht sowieso straks dat de zonnepanelenprijs weer toe gaat nemen. Omdat mensen gaat altijd zoeken in combinatie met. Okay. Maar ook wat je krijgt, mensen die 10 jaar geleden zonnepanelen geplaatst hebben, die gaat natuurlijk ook aan vervangingsmodus nu zitten. Okay. Want de mensen hebben, nu is een zonnepaneel 445, 450 watt piek. Mooi. Voorheen waren er 180, 200 watt piek panelen. Dus, en nu heb je panelen
Waar mensen erover gaan nadenken, hé, wacht even. Die panelen hebben geld opgeleverd en dan heb je minder panelen nodig. Want in principe als je nou 10 paneeltjes van 180 of 200 watt piek hebt, is maar 2000 kilowatt. Ja. Heb je 10 panelen van 445, heb je 4.500 kilowatt. Wauw. Dus dat heeft allemaal met elkaar te maken. Wat ben ik blij dat ik je heb leren kennen, weet je waarom? Vooral voor onze Surinamers, dat ze, wake-up call, word wakker, we willen allemaal geld besparen. Hè? Dus waarom zouden we geld smijten, over de balk laten gaan? Nee, want die stroomprijzen, gigantisch hoog. Ja. Ze gaan omhoog. Die gaat omhoog. Kijk, we komen de wintermaanden komt eraan. Hè? Gas. Ja. Mensen gaan hun verwarming aanzetten. Mensen gaan van alles doen eigenlijk. Hè? Mensen blijven langer thuis. Mensen zeggen het is koud buiten of het regenachtig weer. Blijven lekker thuis. Wat doe je? Thuis de verwarming omhoog. Dan moet je nadenken over een warmtepomp. Kijk, als je nou een vloerverwarming hebt, kan je een hybride warmtepomp nemen. Maar je kan een full electric warmtepomp nemen. En waardoor je natuurlijk in principe alles elektrisch weer hebt. Want tegenwoordig heb je op de warmtepomp heb je subsidie. Ja. De overheid die geeft je tussen de 25 en de 30% subsidie nog op. Maar je moet er wel aanschaffen, je moet de bon laten zien dat je hem aangeschaft hebt, geïnstalleerd hebt en alles door erkende bedrijven. Dat zijn wij één van zo. En dan krijg je subsidie erop. Klopt. En als je dat hebt, in ieder geval betekent dat, neem maar een warmtepomp die kost op dit moment 6.000 euro. Je krijgt 30% subsidie, 2.000 euro eraf, 4.000 euro wat je moet betalen. De BTW is ook aftrekbaar van een warmtepomp, van de zonnepanelen niet, maar van de batterij weer wel. Mooi, ik ben trots, want wij Surinamers, iedereen, tenminste we gunnen iedereen dat ze een beetje geld kunnen besparen. En dit is in zo'n model, omdat je geld kan gaan besparen. Ze investeren, het is een kleine investering wat je nu doet, maar je verdient het dubbel en dwars terug. Kijk, wat mensen zien dit in ieder geval is, je gaat nu investeren. Het is nu de cash out wat je gaat doen. En dan is het altijd van je moet zoveel geld op tafel nemen, maar kijk op een langere termijn. Ga met elkaar op lange termijn kijken. En trouwens, als je dat ook doet, je zonnepanelen, hybride warmtepomp met accu erin in je huis, is de waarde van je woning die gaat ook toenemen. Dus als iemand komt taxeren van je huis, dan zien ze, je hebt zonnepanelen, je hebt zoveel verduurzamingsmaatregelen getroffen dat je misschien een A-label hebt. Nou, de banken die gaan je meer hypotheek geven als iemand wil kopen. En ten tweede, jouw waarde van je woning gaat toenemen. En ik zie hoe je praat, dus hoe lang besta je al? Want je uitleg is mooi. Ik besta 10 jaar al, dat zei ik in het begin al. Ja, 10 jaar. Oké, zo, dat is wel mooi. We hebben trouwens voor de Surinamers hebben we ook een bedrijf in Suriname. In Suriname ook? In zonnepanelen, ja. MNR Zonnepanelen bestaat ook in Suriname. En daar hebben ze zon zat. Daar hebben ze zon zat, maar het geldt niet. Daar is er zon, dus de mensen in Suriname kunnen dus ook een zonnepaneel op het dak zetten. Correct, ja, dat is zeker. Ja. Dat is mooi, heel mooi gedaan. Wij doen dan grote projecten. Ook grote projecten? Ja, zoals kerst en al die projecten. Wow. En zo, vakantieparken, vakantiewoningen. Ja. En hier ook grote projecten? Hier grote projecten. En ook even voor de mensen thuis? Ja. Kijk, wij doen op dit moment, omdat de zonnepanelenmarkt in elkaar gestort is, voor de particulieren, maar ook omdat mensen dit verhaal, mensen verdiepen erin niet. En mensen horen allemaal van de ene zeggen, ja, zonnepanelen is niet meer rendabel. Weet je, dan ben je, als 10 keer iemand dat zegt, zonnepanelen is niet meer rendabel, dan is dat hele community die daar aanwezig is, die zegt, het is niet meer rendabel. Wow. Want je verdiep je erin niet, je weet niet wat je wil. Kijk, voorheen hadden wij dat we 20 panelen op het dak gingen zetten. Om te zeggen, we gaan terugleveren, gaan we geld verdienen. Zuiver. Nu moeten we zeggen, wat is mijn behoefte? Mijn behoefte is maar 10 paneeltjes of mijn behoefte is maar 8 paneeltjes. Gebruik die als casus mee en niet die 20 panelen. Nee, niet overbodig. Nee. Wat je nodig hebt, dat moet je hebben. Dat moet je hebben en dan moet je een thuisbatterij daarnaast zetten. Zuiver. En dan gaat die thuisbatterij voor jou in kijk, in de winter komt eraan. We gaan niet zoveel zon krijgen, maar de panelen die tegenwoordig zijn, is niet de zonnepanelen. De naam is al verkeerd. Lichtpaneel. Het zijn gewoon panelen eigenlijk die op de lichtintensiteit gaat. Dus een beetje licht gaat die ook draaien. Okay. Maar het gaat meer eigenlijk, het hangt af wat voor systeem je erop gaat zetten. Heb je een platte dak, kan je een simpele systeem zetten. Heb je een schuine dak, dan moet je erover wat is de oriëntatie van het dak. Maar je kan op elk dak zetten, want daar bestaat natuurlijk een micro-onvormers, er bestaan natuurlijk optimizers. Dus in principe, je kan alles zorgen. De utopie is weer weg eigenlijk is, ik zit op het noorden, dus mijn panelen gaan niks opwekken. Nou mensen, ik ben overtuigd. Ik laat zonnepanelen bij mij plaatsen. Dus dat is voor mij sowieso. Dus goed. En dus hebben mensen vragen? Willen ze meer weten? Kunnen ze bellen? Gaan ze bellen? Gaan we bij Kulturo TV als jullie dat filmpje, dat promo gaan draaien of eens, kun je
telefoonnummer, e-mailadres en alles laten passeren en zien. Dan kunnen ze altijd contact opnemen met ons. Mooi zo. Zodat wij hun te woord kunnen staan eigenlijk is. En dan kunnen ze altijd een adviesgesprek hebben. Heel mooi. Maar ik denk dat als je bepaalde dingen wil doen, zoals de warmtepomp. Ik weet niet of de subsidie voor de warmtepomp volgend jaar hetzelfde niveau zal hebben of lager zal hebben. Dat weet ik niet. Want ja, de politiek, eind van deze maand hebben we verkiezing. Dus we weten niet welke kant het weer gaat vallen. Ja, inderdaad. Je weet niet hoe het gaat. Maar in ieder geval sowieso dat wat je eigen beheer hebt straks, zonnepanelen op het dak, dat blijft altijd goed. Dat blijft altijd goed, want in principe gaat de overheid niks aan. Dit gaat ze niet aan. Je hebt sowieso zon, je hebt sowieso licht en je hebt sowieso stroom, wat er ook gebeurt. Ja. Want ook al had je vroeger, als je niet had betaald energie, dan maak je een kortie van ja. Vroeger als je geen geld had, migado van mijn vijf idee, migado, weet je, de zakopzorgen gaan dan weg. Ja. Want dan kan je zeggen, je hebt sowieso stroom. Ja, maar daarom is het belangrijk eigenlijk is om, kijk, mensen denken, ik zal even dat stukje even aanvullen. Mensen denken, ik heb een batterij, ik heb zonnepanelen, dus ik heb dat niet. Maar dan moet je wel zorgen eigenlijk is dat je wel een backup systeem hebt voor je batterij. Als die backup systeem er niet is, dat is ook wat afvaya. Dat is niet stroom. Alleen maar als een batterij leeg, dat leeg. Dat bedoel ik. Dus vroeger. Maar op den duur, als een batterij of vulling ba, afvoerbaar. Dus als je hebt een backup systeem, dat je kan pot alle je belangrijk zijn niet pas backup systeem. If stroom of energie nodig, want aan stroom vadong. Je hebt stroom. Ja, dus bijvoorbeeld, er is een storing buiten, alle buren hebben geen stroom, maar je hebt wel stroom. Ja. Dan als ze even pokoe zetten, dan gaan de buren zeggen, hoe heeft hij stroom? Ja. Nou, dat komt van MNR zonnepanelen en installatie. Ja, mensen, even het gehoord, hier, we zitten in Zoetermeer. En hoe lang, dus 10 jaar zit je hier? Ja, ik ben eigenlijk vanaf mijn 17e ben ik ondernemer. Dus ik word dit jaar, als het mee zit, word ik 57, dus ben ik 40 jaar ondernemer. Dat is zo'n lange tijd. En je bent in Suriname geboren? Ik ben in Suriname geboren en ik ben naar Nederland vertrokken om te studeren. En uiteindelijk ben ik hier in Nederland terechtgekomen en heb ik eigenlijk in de ondernemerswereld ingestapt. Ik heb wel de TU Delft gedaan, dus dat is een zijspoortje. Mensen, je hoort de TU Delft, universiteit. Maar het is een zijspoortje in ieder geval is, maar uiteindelijk ben ik als ondernemer doorgegaan. En in Zoetermeer eigenlijk woon ik al 27 jaar, dus dat is ook een tijdje. Dat is goed. Dat is mooi om te horen. En dan, het voelt lekker, het voelt goed. Ik zit hier, Kulturu TV. En we volgen je. We willen graag een keer filmen hoe jullie bezig zijn, om te kijken hoe jullie zijn. Dan kunnen ze straks een mooi filmpje zien binnenkort, hoe jullie aan het werk zijn. Ja. En daar gaan we ze ook voor zorgen. We moeten eerst, kijk, voor deze dingetjes moeten we wel een afspraak met de klant maken in het kader van wet op privacy natuurlijk. Je moet ook dingetjes al meenemen. We kunnen niet zomaar zeggen, we zetten de klant gewoon op tv. Nee, dat gaan we niet doen. We wachten dus wanneer je toestemming krijgt van we willen het graag filmen een keer hoe jullie bezig zijn, aan het werk zijn. Zodat men het ook ziet. Maar ik zeg aan mensen, bel. Want ik vind het zelfs, Ja, dus als er klanten zijn, graag. En wij willen ook eigenlijk, in ieder geval daar heb ik in ieder geval ook al gesproken erover, dat we ook jongeren een kans willen geven. We willen ook jongeren hiervoor laten trainen, opleiden. Dat ze ook een vak kunnen leren eigenlijk is en met ons verder kunnen gaan. En we krijgen de leeftijd, ik word 57 als dit jaar, als het mee zit, maar laat de jongeren het maar overnemen. Ja. Laat de jongeren met dingen bezig zijn eigenlijk, is met zijn handen. Wat moet ik aan denken, opleiding? Hoe moet ik het voor me zien? Nou, op dit moment bestaat de elektrotechnische opleiding op een mbo-niveau, mbo 3, mbo 4. Als de jongens dat hebben, in ieder geval is en ze willen daar veel. Wat wij kunnen doen is meterkast vervangen. We kunnen zorgen eigenlijk is dat het alles goed aangeeft. Laadpalen in ieder geval installeren. Want tegenwoordig zijn er bijna iedereen een elektrische auto of een hybride auto. Dat moet ook allemaal gevoed worden. Dus daar kunnen we de mensen trainen en opleiden. Voor de warmtepomp kunnen we een cursus sturen. Ook voor de airconditioning kunnen we de cursus sturen om de F-gas. Want alles draait om de elektra. En als wij de zonnepanelen plaatsen met een accu, heeft de klant natuurlijk ook behoefte om met zijn airco te kunnen koelen en te verwarmen. Dus dat gebeurt nu al in ieder geval. Dus met alle facetten heb je met elektrotechnisch mensen te maken. Kijk, voor de dak, jongens, dat is niet zo ingewikkeld, maar je moet wel veilig werken. Je moet wel weten hoe je doet met het kader van veiligheid, alle situaties. Ja, dat is belangrijk. En jongeren moeten, de toekomst is dit, hè, techniek. Ja, techniek met handjes werken. Ja, dat is het. Dat is echt de toekomst.
En dan sowieso heb je een baan als je dit Ja. opvolgt. Dat is de toekomst. Dus ja, de toekomst is er wel even is, maar ik denk dat je moet willen. Kijk, niet iedereen, mijn vader heeft altijd gezegd tegen mij, niet iedereen kan professor worden of achter het kantoor zitten. Want als iemand de loodgieterswerk niet doet, Ja. of iemand de straat niet veegt of de vuil niet ophaalt, dan weten we het in ieder geval, die mensen hebben ook een belangrijke functie. Ook de schoonmaker heeft een belangrijke functie. Ja, zeker zo. Ja. Nou, ik heb veel gehoord. Ja? Ik Is het vind- duidelijk voor u? Heel duidelijk. Ik had gedacht, ik schrijf iets op het bord, maar Nee, dat is duidelijk. Het is heel duidelijk. Nee, als mensen nog vragen hebben, kunnen ze altijd bellen. Ja. Ze kunnen ook in de comments iets plaatsen. Dan kunnen we op reageren. We kunnen het nalezen. En als iets onduidelijk is, toch? Maar goed, ik denk dat ze kunnen bellen. ze kunnen bellen, ze krijgen ons altijd een woord. We spreken hun altijd. Kijk, als we in gesprek zijn, dan kunnen we telefoon doen, maar we bellen altijd terug. Terug, dat is belangrijk. En ik zelf vind het fantastisch. Ik vind het goed. Want ik weet van de rekeningen tegenwoordig van stroom hoe het is. En als je zoiets hebt in huis, dan gaat je rekening omlaag. Ja. Klaar. Kijk, je moet het wel zelf managen. Het is niet eigenlijk, ik heb het en klaar. Nee, je moet zelf managen. Je moet zelf gaan zorgen eigenlijk is dat dingen gebeuren wat je wil. Je moet ook gaan letten van, wacht even, ik heb al die batterij, die is 5 kilowatt, maar ga gemiddeld kijken, hoeveel kilowatt stroom gebruik je per dag? En als je dat kan uitrekenen, dan moet je altijd 1,5 keer de stroom die je per dag gebruikt, een accu nemen daarvan. Oké, want stel Moesje is thuis. Moesje is een oudere mevrouw thuis, maar ze wil het wel hebben, maar ze kan het niet managen. Is er niet iets dat het automatisch gaat? Dat is het EMS-systeem, is automatisch. Het Energy Management Systeem die zit automatisch erin. Ja. En dat gaat automatisch. Dus wij hoeven, als je 1 keer geïnstalleerd hebt en update hebt alles bij elkaar, doe dat systeem zelf. Ja. En je hebt een app. Ja. Want iedereen heeft tegenwoordig een smartphone. Je hebt een app, je kan op je app precies volgen wat er allemaal gebeurt. Ja. En wat de panelen doet, wat je batterij doet. In principe laat je gewoon zien. Nou, fantastisch is het gewoon. De techniek staat voor niks, zeggen mensen zeggen. Het is fantastisch om hier te zijn, want ik hou van mooie dingen. Dus mensen thuis, heb je ook een onderneming thuis die zegt, nou ik wil het ook delen met onze Surinaamse brada, sisters en iedereen. Nou, bel Kulturu TV, want wij willen graag het mooie naar buiten brengen, zodat iedereen geïnformeerd is, zodat iedereen weet wat ze moeten doen. En dit is er zo één van weet P Monego. Weet wat je moet doen zodat je het beter kan hebben. Ook hier in Nederland, maar zeker ook in Suriname. Dus blijf niet thuis zitten, maar bel gewoon en denk, hi, dit is weer iets om mee te nemen. Dus heb jij ook een bedrijf en je zegt, nou ik wil de Surinamers ook over mijn bedrijf vertellen. Bel naar Kulturu TV en we zijn er voor jullie natuurlijk. Goed, Michel, vertel het eens. Is er nog iets wat we gemist hebben? Is er nog iets wat je er binnen schiet, wat men moet weten? Ik denk dat je sowieso eigenlijk alert moet zijn met alles, wil kijken. Kijk, bestaat hier wel eens, na dit gesprek zal wel best wel gekeken moeten worden hier en daar. Maar zoek als je zonnepanelen, warmtepomp en airco en batterij wil hebben, zoek een erkende bedrijf. Ga niet met een ZZP'er die denkt, joh, ik heb een keertje zo'n schroevendraaier vastgehouden, dus ik kan het wel. Want de problemen komen daarna. Dat zijn die mensen niet te vinden. En dan komen de kosten op kosten daarin. Ja, maar jullie leveren wel door heel Nederland? Door Nederland kunnen wij in ieder geval leveren. Dus al is iemand in Groningen die Dat zegt, maakt niet uit als ze maar onze reiskosten voor in betaalt. Ja. Dus jullie komen overal in We Nederland? kunnen overal in Nederland komen. En in Suriname? En Suriname ook, dat zie je wel. We gaan overseas ook. Dat is geweldig, dat is mooi. We bestaan al 4 jaar in Suriname, dus dat is ook Nou, zoiets. dat is mooi. Nou, dit moeten we ook in Suriname promoten, zodat men weet dat ook in Suriname zonnepanelen, ja. Er bestaan in Surinaamse bedrijven die doen het wel daar. En doen het ook. We hebben ook contacten met hen. Maar de materialen voor Suriname gaat vanuit Nederland. Dus ook de garantiestelling die wij in Nederland geven, geven wij ook in Suriname. Geweldig. Want het is niet de garantie die ze daar krijgen van de Surinaamse broeders die installeren. Maar onze materialen worden hier gekocht door de moedermaatschappij. En die transporteren het van hieruit naar Suriname. Heel mooi. Dus dan heb je de garantie wat je in Nederland hebt, heb je in Suriname ook. Heel mooi kan ik zeggen. Want wij willen graag het mooie naar buiten brengen, zodat men geïnformeerd is. Dus, dat is belangrijk. Ja. Goed. Nou, dit was het weer, hè. Ik ga je bedanken. Nou, jullie ook bedankt. Ja, dat jullie ons de kans gegeven hebben eigenlijk is om toch in Kulturu TV eigenlijk dat te kunnen promoten en te vertellen. Zeker weten, wij zijn er voor ieder. Dus heb jij ook een bedrijf thuis die zegt, hey, ik wil ook praten met Kulturu TV, zodat er meer is. Ik zeg het nog eens, dus bel ook naar Kulturu TV en heb je vragen,
We regelen het. Ja, Abong, ik ga jullie bedanken voor het kijken natuurlijk weer naar Kultur TV. Geef het door, vertel het door. En we zijn er voor een ieder. Dankjewel, blijf wel. En ik zal zeggen, tot de volgende keer bij Kultur TV speciaal voor jou. Dag!